Ok, nós estamos ready. Oké, we zijn klaar. Laten we bij de palavra de oração. Laten we eerst in het woord van gebed gaan. Terra Santo, no momento na que nós pedimos, Senhor, para tomar over. Heere Vader, we vragen u op deze moment te nemen, E assim, Senhor, que tudo o qual que eu vou apresentar, zodat alles wat gesproken wordt, por ajuda-nos para nosso crescimento espiritual. kunnen ons helpen op onze spirituele groei. Que o Espírito Santo guie no momento na que toma over. Laat uw Heilige Geest het overnemen, E assim, Senhor, que porta compreendível para cada de nós. zodat het begrijpelijk wordt voor elk van ons. Amém. Amen. Amém. Ok, que título de tema tá a ver ainda? Wat is de titel van het thema vanochtend? Hier op pantalla. O título tá Se Espírito Als het geest não vence, niet overwint, e carne lo vence. het vlees zal dan overwinnen. Ou seja, de dois lo vence. Of één van elk zal overwinnen. Não dois não pode vencer para eu. Samen kunnen ze niet overwinnen. Dingo viva Eentje moet leven, e outro dingo morre. zodat het andere zal doorgaan. Ou de outra maneira ainda vai. Een andere manier kan niet. Ok, dus no momento que me chega back na versículo de 26 de Provérbio 23. Mas tem outro mais? Ja. Ah, sorry. Ah, mas tem 23, isso. sorry. Wanneer ik vers 23 van de spreker lees, Ok, dus ora que nós chega back na Provérbio 23, 26. wanneer we naar spreken 23 vers 26 gaan, Nós chega nang e ora nós lo termina. dan zullen we eindigen. Ok. Bueno, ora nós va rondo di nós mi romano stima. Als we om ons heen kijken, broederen, Nós te mira hopi cos que de passa ding. we zien veel dat mensen doorheen meemaakt. Dolor, sofrimento, Pijn, trauma, veel trauma's paniek. Ja, zie de paniek mis. en ook in paniek kunnen raken. Correcto. Que menos die mundo dat ding tanto problema, trasi problema. Dus het wereld heeft probleem achter problemen. E gente não tá mirando, mas nem coco tem solução. En mensen zien bijna geen uitkomst. Dus gente de busca, bij se cotrende, bij conversar een problema, kunang Dus het meeste mensen gaan naar een andere mensen om te praten over hun problemen. pa uit na mes. Om zich zo te kunnen uiten. Pero toch al finalmente e gente toch akede kumbashi. Maar toch aan het einde blijft hetgene toch met het lege hart. Juist. Speciaal ouwe nos bij waar kiko de raiz eigenlijk je problema mes. Daarom gaan we vandaag kijken wat het zaad van het probleem is. Dus we moeten keren que tem si por ajuda nos. Want ik denk dat er wel eentje is die wij kunnen, Ken je zei dat? ons kunnen helpen. Cristo Jesus. Wie is dat? Jezus Christus. É Niet só waar? por ajuda nos. Alleen Hij kan ons helpen. Ok. Para nós não dura mais tanto, abre a Bíblia como in Lucas 4. Gaan we naar het tekst van Lucas 4. Ok, awet me a ideia tá tu rende com a Bíblia abrir. Vanochtend is het idee dat iedereen met zijn Bijbel Sim, open heeft. Pues we não bem para escutar a palavra de gente, Want je kwam niet alleen om het woord te sino a luisteren. palavra king. Het Palavra woord de van Deus. het mens te luisteren, maar vanuit het woord van God. Correto. Dus vamos se que Bíblia. Ok. Vamos se que Bíblia para nós para escutar que Deus te visa. Kom, we gaan in het woord zodat we kunnen lezen wat Oké. God zegt. Que te visa nos? Lucas 4, 23. Lucas 4, vers 23. Ok, que men não projectar e texto na riva screen par só que a gente tem guarda em Bíblia. Sei interessam. Ok. 4:23 dice la visa nan, sin duda, vos solo cita e provérbio aqui para mim. Doctor, cura bo mes, turcos que nos atende com a bordo assim na Capernaum, assim nan aqui dembo mes está também. Não se mire?
Jezus zei, u wilt eigenlijk zeggen, dokter, geneest u zelf. U bedoelt daarmee, wij hebben gehoord wat u in Cafarnaum hebt gedaan. Cafarnaum. Sim, não me quer es lang es un holandês. Dan de lezen in een Bijbel. Oké. Je Het ons Nederlandse te kijken. geschrift hoeft niet vertaald te worden. Juist, dan kun je gewoon in de Bijbel lezen, dan ja, krijg je gewoon een beetje extra tijd. Doe dat? Oké, switch. Obviamente, hermano. Holandês. Sim. Ja, nós temos mais tempo. Juist. Oké. Dus kita passa aqui com Jesus está agora aí Wat, doctor, de verdade? wat is Jezus dan hier? Een arts. Is dat niet zo? Juist, com Jesus doctor. Você lhe bisa você lo cita e provérbio aqui para mim. En daarom zei hij, jullie zullen eigenlijk zeggen dit over mij. Doctor cura mes. Dokter, geneest u zelf. Oké, agora. Laten we bij de Job 5:18. Kom, we gaan in het boek van Job 5, vers 18. Você nós também descobrir que Deus está doctor, cirurgiano. Want vandaag gaan we uitzoeken dat God een arts is. Então, você sabe Job 5:18. Job 5, vers 18. Toch? Sim, sim. Sungu tinha que ler, tem romango que ler. Wil iemand het lezen? Oké. Oké. Te cura, juist. Que mendi, que de visa trove, eta? Dus Kom. wat zegt hij weer? Ja. Eta herida, eta causa de lo, pero e mesa de doen aqui, ko. Juist. Nadat hij wonden heeft toegebracht, toch verbindt hij en geneest hij ze ook weer. Juist, maar zo ook. Ora que we worden operago, we sali voor die narcose, we bimbei. Wanneer je uit narcose komt vanwege een operatie, Que we de sinti. wat voel je? We bibia dolor, toch? Soms pijn, Juist, we somos cuchua pasariba bo. want je bent onder de mes gegaan. Dus bombo, sali die smile. We tingen sali with Dus je dolor. komt niet uit met een glimlach, meestal kom je uit met een beetje pijn. Correcto. Dus, eta, que te bisa? Eta, Dus causa wat zegt dolor. hij? Eta doen alivio. Eta herida y suman. E me suman de sikiko? Cura. Nadat hij wonden heeft toegebracht, zijn hand brengt ook verbind en geneest. Ok, agora. Genezing. Dus agora, bom, você tem a luna de saúde. Want we zijn in de maand van de gezondheid. Juist, dus hier nós também o aqui que Deus tem de visa enquanto je sei. Dus nu gaan we kijken wat God heeft te zeggen over dit. Ok, Bijbel trove, Salmo 30, versículo 2. Het boek van Psalm, hoofdstuk 30, Vers 2, ok. vers 2. Que te visa? Tiro mango que ele sei Wil rapidamente. iemand het nog snel doorlezen? Sim. Eu gosto muito de bladje, não. Era só romano de visa de busca. Ik vind het Oké, heerlijk om de Ok, bladzijde dale te no Luisa. horen. espanhol. Ajá. Ja. Oh Señor, mi Dios, mi asclama nabo, payudanza y bo a curami. Ok, que mandi, ela pediu dança, pero Deus não quer assim actua. Deus a cure. Dus hij heeft om hulp gevraagd, maar God heeft wel wat gedaan. God Oké. heeft hem genezen. Juist, e versículo que tour e médico na missioneiro sabe da Exodo Kiko. En het meest bekende medische vers is Exodus wat? De 5, Exodus 15, versículo vers 26. Vamos escolher rapidamente. 26. Laten we zo snel mogelijk E ela avisa. doornemen. Se você escuta atentamente a voz do Senhor por Deus, e assim lo que está correto dentro sua vista, e do não oído na seu mandamento, e guarda todo seu estatuto, nenhum de maleza não comia pone, riba egípcio, lo me não pone riba bo, para sombra amita Senhor, então se que visa, para sombra ami Senhor tabo sanador. Que nós mira que Deus ao está nos sanador. Dus hier kunnen we zien dat God ons heelmeester is. Juist, é nos doctor, Hij is onze dokter. é nos cirurgiano. Ja, hij is our surgeon. Ja. Juist. Oké, dus que operar, é operar nos clama na dieta, een operação. Hij wil een operatie doen bij ons. Pero Wanneer we naar hem toe bidden. Juist, é assim dolor,
Maar soms is het pijnlijk, pero een mes het aliviar después. maar daarna word je er blij van later. Juist. Oké? Dus we zijn mes, nós temos que passar ding is sala de operação celestial. Daarom moeten we naar de hemelse operatiekamer kunnen gaan. So ja, nós sabe que picar a tres cos de nos vida não. Want we weten dat het zonde iets heeft gebracht in onze leven. E nós mistérios sanação. En we hebben genezing nodig. Dus nós temos que passar ding is sala de Kiko operação Dus we celestial. moeten door het hemelse operatiekamer doorheen gaan. Oké, agora. Nós também o Kiko Deus que opera de nós. En nu gaan we zien wat God van ons wil opereren. Dus wat die mij bisa Steven, pero met een bonbon, met korte bonbon. Maar je kan zeggen, Steven, ik voel me goed. Ik voel dat alles goed met me gaat. Met mira met die mensen een operatie. Ik zie niet dat ik een operatie moet ondergaan. Pier de bon, mang de bon, tripe de bon. Mijn benen zijn goed. Mijn ledematen zijn goed. Alles van binnen is ook goed. Lijm is ook een stoert in mankement. Maar ik zeg je, wij missen allemaal iets. En als we bij wak we descobrir de escritura kiketa. En nu gaan we zien in de Bijbelteksten wat het is. Oké. Pergunta euro ons bij in Genesis 3:5. Wanneer we in Genesis 3 vers 5 gaan. Oké. Kiko e colebra a primiti Eva. Wat heeft de slang aan Eva beloofd? Oké, pero a parte de 6, versículo 5, quem que le sé? De vrouw zei dat je niet dood zult gaan, maar ongeacht van dat, wat nog meer? Wie wil het doornemen? 5. Oké. Bom. Oké. Que me aquela primitie, Dus wat heeft hij beloofd? unanlo ta manera, anto Kiko Dios te conoce. Dat ze zoals God zullen zijn en wat laat God kennen, goed en kwaad. Oké. Dus finalmente e colebra primitina sabedoria. Dus de slang heeft zijn wijsheid beloofd. Wat we samen Steven, pero mi no le ese ding. Al bam versículo 6. Je zegt, maar Steven, ik heb het niet zo gelezen, maar kom, we gaan naar vers 6. Dan gaan we kijken maar Eva meeste wieso. We zullen zien wat Eva zelf heeft Oké, dan me lezen. Wat denk je que lezen rápido? Versículo 6. E nada más. 6, el siguiente. Ora que moe amira, que palo tava tá bom para comida, e que tava tá delícia para vista, e que palo tava tá desejável para ciente vira sabi. Ok. Ela coe de sua fruta e a come, e ela dona seu esposo, também que tava tá junto com ele, e ele a come. Ok. Dus e fruta tava tá, ora la wake tava desejável. Dus het vrucht was prachtig. Bom para comida. E que en goed om te eten. Paciente bira sabi. En om het mens slimmer te maken. Oké, dus ik colebra a primiti kuhende wordt of even de kaso aqui. Dus de slang heeft aan Eva beloofd. Si je come loi bira sabi. Als zij het eet, zal ze wijsheid krijgen. Loi sa algo que estava da sa. Dan zal ze weten wat ze nog niet wist. Que men estava da in basisschool, awala bula bij VWO. Dus als ze in de basisschool was, zal ze nu gelijk in de VWO gaan. Haal su PhD, de verdad? Su doctorado. Bachelor. Ela ganhou, pero a versículo 7. Dat was een leugen, maar kijk naar vers 7. Wat zegt hij? E de bisa wak, ora nanga come, agora bom, sabedoria e moe tava daqui. Want wat de vrouw wilde is wijsheid. Pero ora que ela come, Kiko DJ abre. Maar toen hij at, wat ging open? Haar ogen. Su ogen tava da será pro me. Dus waren haar ogen dicht? Abo die kom Bijbel de bisa ogen lo abre. Dus waarom zegt de Bijbel dan dat haar ogen open waren? Sí, pero algo tomó lugar. Maar iets nam plaats. Era de espírito. E ogen tá abrir, pero Bijbel de ogen abre. Zij was in de geest. De ogen was al open, maar de Bijbel geeft het nog een keer dat de ogen open waren. Oké, nós vai descobrir agora Kiko versículo 7 que men. Dus nu gaan we ontdekken wat vers 7 wil zeggen. Vamos comigo in Provérbio 3:21. Vamos aqui que o te representar.
Agora Kom, bom. we gaan in de boek van Spreukers 3, Sim. 3, 21. 3 vers 21. Agora bom, nós não que palavra de ende. We willen que niet palabra alleen di het woord Cristo. van de mens, maar ook het woord van God. Ok. 3, 21. Ok. Wakke de biso. Toen ben ik les Elie, prometo kwam Wil dus iemand het zo snel mogelijk willen lezen? Aha. Ok. Retener sabedoria e direção. Houd vast en toon bedachtzaamheid. Que me é vista tem de ver com Kiko. Dus het oog heeft te maken Sabedoria e direção. met wijsheid en bedachtzaamheid. Discreção. Discreção, Ja. no direction. Ja, bedachtzaamheid. Ok, ok. Bom, nós também o trouxe. We zullen het nog een keer zien. Discreção, sim. Ja, bedachtzaamheid. Nós temos hier op pantalla, toch? We kunnen het ook zien. Nós zeggen tegen die third eye. Hebben we ook gehoord over het derde oog. Of nós temos de all-seeing eye. Of het alziende oog. Dingen dollar, een piramide. De piramide in de Amerikaanse Of dollar. we hebben meer certo artiesten dat tappen wow. Of soms zie je sommige filmsters die Of zo- één ogen dekken. Juist. Pa sombra, nanga primiti ng Kiko. Diablo primiti Kiko? Omdat ze een of andere belofte hebben Sabedoria. gedaan met Satan over wijsheid. Kaya nós mira tu costa club, no? Iwo, aí não se chega leu ainda. Dus nu zien we dat alles klopt. We zijn nog niet zo ver. Ok, bem rápido. Efésios 1:17. Kom, we gaan verder naar Efesiërs 1 vers 17. Então você vai descobrir coisas grandes a ver meio intermedio. Efesiërs 1 vers 17. Você vai aqui com Deus te visa nos a ver. Quando nós te benieuwd, segundo nós estudia, Welke Dios van que ons is visa nos. benieuwd naar, naarmate dat we leren wat God ons wil zeggen. Ok, 1:17. Que divisa? 1 vers 17, wat zegt hij? Ok, tego 19. Tot 19. 17 tot 19, ok. Para o Deus de nosso Senhor Jesucristo, é tata de glória, por dar-vos espírito de sabedoria e de revelação de conhecimento de Deus. Ok, bom entender nada ainda. Que 18. É Ik heb bisa. nog niks gehoord. Gaan we naar vers 18. Pa e woonang di vosso coração wordo iluminar, pa assim na vosso porsa qualta esperança de sua chamada, que cota e riqueza de glória de sua herência den e santo nan. Dá o coração de wow. Wist u dat uw hart ook een Oh, oog really? heeft? É wow não de vosso coração. Het ogen van uw hart. Ok, pero ainda, não se mira nada ainda. Maar nog steeds, we hebben nog niks Que gezien. me ora que é wow de Eva a abrir, Dus wanneer het oog van Eva open ging, na conhecimento, sabedoria que não estava de ting. zij heeft een kennis, een wijsheid dat ze nog niet hadden. Pero da qual sabedoria sei da? Maar wat voor wijsheid was dat? Tá? De mundo. Van Ok, de wereld, ok. zegt iemand. Bom, eu nós também o aqui ori, vamos aqui com mais colebra eu assim, den Jeremias 17:8. Kom, we gaan nog verder kijken wat de slang heeft gedaan in het boek van Jeremias 15 Zie. vers 8. Nós que aqui que colebra aqui. Jeremias 15 vers 8. 17. Oh, sorry. 17 vers 9. 17 vers 9. Yes. Jeremias 17 vers 9. Ok. Ok, que começa de visa? Rápido. 17:9. Ok. Ok. Que me e coração agora, depois que Eva a come, que coração a vira? Dus het hart, nadat Eva heeft gegeten, wat is het hart nu geworden? Engañoso. Bedreigelijk. Corrompi. Ok, dus En slechter. en mente geworden. a vira engañoso. Dus, Wanneer het mira de visa, dus die hersens zijn bedreigelijk geworden e en mente vira corrompi. en ook slecht. Que me en mente que nós tem aqui, é tu mente totalmente corrompi. Dus het gedachte die we nu hebben is helemaal, het is door en door slecht. Wanneer die con nos mester de dokter,
En ziet u nu waarom wij een arts hebben? Wanneer die konus miste is cirurgiano, Ziet u nu waarom wij die surgeon nodig hebben? dus etingu habreka bes aki, Omdat hij ons hoofd open moet maken e começa a cambia ko denje. en veranderingen erin brengt. 2 Timoteo 3:8. 2 Timotheus 3 vers 8. Wakeo. Ete bisa imenscos cu Janes e Jambre a opone Moses. Assim é homber aqui também te opone é verdade. Homber nan di kiko. Que tipo de mente? Mente corrupto rechazar enquanto é fé. Hun gedachten zijn onzuiver, verwrongen en verwaard. En zij hebben zich van het geloof afgewend. Juist, que men die gente com mente corrupto. Dus mensen met een onzuiver gedachte. Ok, me te rapidamente 1 Timoteo 6:5. En we gaan ook naar 1 Timotheus 6 vers Paso- 5. Pessoal, de mente, me te bei tour, pero lá me versículo 5. We gaan niet alles doornemen, maar nu even vers 5. Er is pleitamento constante entre gente nan com mente com corrupto. Que me en mente wa un gobierno so. Dus Pa het is niet alleen de, Sí, também vis gobierno regering, corrupto, com kiko kutor, maar pero het is ook ligt ook aan ons. Omdat Soms zeggen we gobierno. dat de regering corrupt is, maar het is niet alleen hun. un gobierno ta gente. Ta Het is corrupto. niet alleen de regering, maar het mensheid in het algemeen. Juist, de pessoa se vai a wo, so wakta nos tour mister de sanation aqui. Ja, dus daarom gaan we, want wij hebben allemaal deze genezing nodig. Juist, Romano 1:21. Romeinen 1 vers 21. Ok, quem quer ser? Rápido. 1:21-22. Romeinen 1 vers 21 en 22. Ok. Aha. Ok. Uhum. Uhum. Ok. Anto, 22 o. Que divisa? Juist. Juist. Anto, te seite inimigo assim. En En dit dat- is wat de vijand heeft gedaan. Ela laga Eva kere que te bira sabi. Die liet even geloven dat ze wijsheid zal krijgen. Pero eigenlijk laat Eva kiko. Bobo. Maar eigenlijk heeft hij Eva wat dommer gemaakt. Wa, e cosa que lá impone de forma aqui. Laat me het zo zetten. Num of toerende com nota de em Cristo Jesus. Dus iedereen die niet in Christus leeft, Que tá? Sabia of bobo? zijn ze slim of zijn ze dom? Is dat Meeste duro, zegt no? dom. Pero tu Het realidade. klinkt hard, hè, maar het is de waarheid. Pa sombra con wa corbon. Jesus di lage sungu falta sabedoria. Want God zei, Pidi. laat hetgene die wijsheid mist, zich Dat- vragen. Então quem nos tingo pidi? En aan wie moeten wij vragen? VWO, meneer escola. VWO, de meester van de scholen. Jesus paduna. Alleen Jezus kan dat wijsheid School de geven. nabo diploma. School geeft je diploma Tem namba yega nambe. en tot daar. Lá em visão, me conhecendo que não nem vai escola, que a vida mais melhor para que ainda que vai escola. Ik ken mensen die nooit naar school zijn geweest, die nu wat meer wijsheid hebben dan degene die naar school zijn geweest. Men de school dus die we sabia não. Dus het ligt niet alleen aan school, het wijsheid. Dus oké, diabel eure a ganha even als je bobo in besi sabi. Dus Satan heeft aan Eva gelogen, die heeft hem nog dommer gemaakt in plaats van wijzer. Oké, que me é danho te sikava. Dus het Oké. kwaad is al gedaan. Eure e colebra manda nang, ela duna nang PhD. Dus Satan gaf hun een PhD. Que é um PhD? Wat is een PhD? Permanent Een doctorandusdiploma, head zegt iemand. damage. En hier, als je het gaat transleren, Yes. permanent hoofd Damage. pijn. Que, Hoofdaandoening. que man, não, essa aí é uma outra palavra PhD. Não sei. Dat zegt hij gewoon. Que man, de outra palavra, nos mister de sanação. Dus wat we Mentaal. nodig hebben is een
genezing, geestelijke genezing. Ok, awo, door nos sawo kunos ti PhD, Maar omdat wij weten dat wij een PhD hebben, permanent head damage, permanent hoofdaandoening, en teor is cirujano que bij dingen kabes aki, dan gaat het arts in ons hoofd. en to que si algo. Banco En mi dan wil hij Jeremias wat doen. 17. Kom, we gaan naar het boek van Jeremias 17, 17, vers 10. vers 10. Ok, Jeremias 17, vers 10. 10. Ok, kent je rapido. Wie heeft het? Wie mag het lezen? Aha. Que dasi? Aha. Ok. Ok, dus Dios te samina corazón. Dus God doorgrondt alle harten. En te samina eme se te dona be een outra definition voor corazón. En toets de verborgen gedachten geeft een andere definitie van je hart. Cutamente. Dat zijn je hersenen, je gedachten. Dus Dios ta handel que sei. Dus God regelt dat met dat. Awo como que nos bira bobo. Maar omdat we wat dommer zijn geworden, Dios te do nos algo wo pasi nos sabi. dus God geeft ons wat om ons slimmer te Banco mi maken. 2 Timoteo 3. Kom, we gaan in het boek van 2 Timotheus, vers 3. E tiene visestivo de mucho speed. Sommige mensen zeggen, Steven, je bent te snel. No, nos tim bij rapido. Nos tim Nee, we abri nos moeten snel Bijbel. gaan. Ok, 2 Timoteo 3 5. 3 vers 15. Ok, que de visa, rápido. Wat zegt hij? Ajá. Ok. Kiko. Ajá. Amen. Que men Kiko da duna sabedoria Dus wat geeft de wijsheid? e escritura nan santo. Wat er in de heilige boeken staan. Talvez você mesmo não está haciendo ejercicio ao intermedia. Dus daarom zijn we nu aan het oefenen deze middag. Nada nota por nada. Niks is voor niks. Que men die escritura da que nós sabi. Dus het heilige schriften geven ons de wijsheid. Ok, te para aí na inglês, mas ponele En het wise staat unto ook in salvation, het ok? Engels. Juist. Ok, dus agora, ora que nós sai sei, a palavra de Deus está se nos eta capacitando para turbon obra, cultura seinan. Dus als je dat nog niet wist, dat het woord van God ons wijsheid geeft. Ok, me diz que bele Santiago 1:5 minutos vai coe. Diz que Ik bele. geef het gewoon Jacobus 1 vers 5. Esse aí de We bisa gaan lá er de nog sum, niet naar. de sum good in sabedoria pedi Deus. Anto Die zegt van als u wijsheid wil, mag u dat aan God vragen. 2 Crônica nang 1 também de sum te diz 2. En 2 Kronieken 1 vers 12 en vers 11 en vers 12. 2 Kronieken 1 vers Esse aí de- 11 en 12. Esse de musor go Salomão a pedi sabedoria Deus te dune. En dat vertelt het verhaal van Salomo toen hij wijsheid vroeg, hoe God aan hem gaf. Ok. Agora, ora que nós para quieto, riba versículo de memória. En als we naar de memory verse gaan, Eta bisa trove miu dunami bo coração. die zegt, mijn kind, geef mij uw hart. Que la pide Deus, que Deus te pide ora ei. Wat vraagt God op dat moment? En mente Deus que. God Welke? wil ons gedachten. Nós vai dar rondje para compreender, vou contar como debate que tem. We gaan een rondje maken zodat je kan begrijpen. Het gaat niet alleen wat hier klopt, Verdad. hier binnen klopt. Verdade e chama coração sim. Het heet hart, ja. Impossível. Sino en mente. Maar het Provérbio ligt meer in de 23, hersenen. Ok. Dus het bate, nem bate. En mente, pelo qual que Deus te pide para nos entregar na je. Maar onze hersenen vraagt God. Então que da bisa laga bo kiko ting delícia. Bo wowo ting delícia. En laat uw ogen op mij letten. Om Oké. het zo maar te zeggen. Ja. Dus de outra palavra, Deus que vai nos entregar en mente, mente de Dus todos. God wil dat wij onze hersenen aan hem geeft. Ok, dus lo que wowo te mira en mente te sla op.
Dus wat oog ziet, slaat de hersenen op. Pero solamente ahora nos entrega en mente. Maar alleen als we dat toegeven aan God, Bijbel dice nos tin delicia de Dios su caminho. dan zegt de Bijbel, dan hebben we het goed in ons in de wegen van God. Paso atrove. Dan zullen we plezier hebben in de wegen van God. Quem ta e caminho da verdade e vida segundo Juan 4:6. Wie is het weg van waarheid Jezus, volgens Johannes 16? Que men Jezus. pawatin delicia de su caminho of caminho nan. Dus als je plezier in hebt kunnen hebben, De outra palavra pawatin delicia de Jesus. als je plezier in Jezus kunt hebben, Bom meester entrega en mente. dan moet je het hersen aan hem geven. Paso anda bisa en mente ta kashi di kiko. Tika. Want in de hersenen leven veel zonde. Paso ideng turcosta fabrica, ideng pensamento nan. Want daar begint alles. Ook, Oké. ook je gedachten. Ideng de laboratorio. Daar is het laboratorium. E bota planja awe kiba te bij bisti. Zo daarin bepaal je wat je gaat aandoen. Sorry. Sim, kiba te come, kiba Wat je gaat assim. eten, wat je gaat doen. En de Bijbel diz nos em Provérbios 4, 2. En de Bijbel zegt in Proverbs 14 vers 12. Que tem caminho da parte recht den vista de gente. Er is een plaats die recht lijkt in de Pero mensen oog. pero su final de caminho die. Oké, dus. Maar het einde brengt de dood met zich mee. Juist. Que me ori Dios tinko cambia en mente aqui. Dus God moet dit hersenen veranderen. Para nós não cana baina morto. Zodat we niet naar de dood toe loopt. Que me recebi cambio de mente. Dus er moet een verandering komen in onze gedachten. Para nós a cana bij vida eterno. Zodat we naar het eeuwig leven kunnen lopen. Boake, baso atrove, nenhum gente não pode ser que tata. Dus nog een keer, niet iedereen kan tot het Vader toe. Sino te pa meio de quem? Als het niet door middel van wie? Pensei nos Van meses Jezus. Dus daarom moeten wij Delicia. hebben. Nos meses Daarom moeten wij delícia. plezier hebben Em Cristo Jesus. in Jezus Christus. Ok, o tempo está acabando. De tijd is nabij. Isso sim, sim não é? Ja, het ging O zo relógio tá snel. bom? Ah, ok, bom. Lá me cueto, so ja. Lo tem beber par dos. Dus het wordt toch een tweede gedeelte. Sami não sabe que dimetri, pero enfim. We weten niet wanneer, Isaías maar 55, 7 te 8. Jesaja 55, vers 55, 7 te 8. Aqui de bem. 7 en 8. Laga e malvado abandona su Kiko. Ok. Kiko mais ele se visa. Wat nog meer zegt hij? E é gente injusto su Kiko. Su pensamento não. En Ok. elk plaat tot zonde uit hun gedachten banen. Ok. Dus é importante abandonar Kiko, caminho e pensamento não. Dus het is heel belangrijk om het slechte weg en slechte gedachten Então, weg te halen. então woku abandone. Kiko Dios te visa En nu dat je daar niet meer oploopt, wat zegt God? Lage volve cerca Senhor. Laten zij naar de Heere onze God terugkeren. Awo, Dios sabe a condição, você e nota mama já conosco. Maar God weet van onze conditie. Yes. Ante eu te visavo wak. Eu te visavo lot e tin compaixão com ele. Dan zal hij zich over hen ontfermen. E cerca nos Dios pasomba e lo perdona com Want hij vergeeft hoe? abundantemente. Grenzeloos veel. Que me atrove, nós tinha que abandonar nos Kiko. Dus nog een Nos keer, wij caminho moeten dan. onze wegen, Passo di com onze wak. slechte wegen Versículo van 8. weggaan. Versículo 8 de Vers visa. 8. Pa sombra mi Kiko. Ok, want un rato. Want Versículo mijn plannen 7. wat? Versículo 7. Nog een keer naar vers 7. Quem tem seu pensamento não é malvado. Wie De qual heeft está slechte nós em Cristo gedachten? Jesus. Wij zonder Jezus. Anterior, versículo 8, outra esse cambio de pensamento. Boa que Dus vers 8 brengt veranderingen van de é gedachten. sanação mental. Het genezing van de hersenen. É de vista para sombra mi pensamento não. Want hij zegt, mijn plannen Nota vosso niet- pensamento não.
hetzelfde als die van u. Ni boso, kamindanang, En mijn nota mi gedachten kamindanang. zijn ook niet uw gedachten. Quando minuten is over? Hoeveel minuten nog? Hij zit al in de min. Nou, hoor je me começar. Hij is pas begonnen. Ja, pero oké. Nossa capta ideia miromanan. Dus zien we het idee? Dus we sturen bij rond af, dus met Dus we moeten gaan afronden. Dus skip e party nang heavy, pamier e party final. hij moet een paar gedeelten overlopen zodat hij aan het einde kan komen. Nossa compreender que Deus tinha cambia mente de nós. We begrijpen dat God onze gedachten moet Dus veranderen. no party pango nós. Want hij kan geen brood met ons delen. Dus caminho que nós tá cana denje nota DJ. Want de wegen waar wij heen lopen is niet van hem. E pensamento nang que nós tem tampouco nota su pensamento nang. Onze gedachte is ook niet zijn gedachte. Então de bisa acaso dos lo cana juntos sin a nota de acordo. En hij zegt, kunnen twee samenlopen als ze niet op één lijn kunnen lopen? Que me wa e nota bai. Het gaat Wakker. gewoon niet. E Ziet je? meester bi cambio de nos vida. Er moet een verandering komen in onze leven. E mente Deus tinha habie cambiar. De gedachte moet God veranderen. E tinha que o coração aqui de pedra, Hij moet het hart van steen nemen que cambiasse coração de carne. en veranderen het als het een hart van vlees, Ou een zachte hart. me diz, resumir para mim será. Ik geef gewoon een conclusie. Ok. Nós sabe que a Bíblia fala de Romano 8, We zeggen dat de Bijbel zegt in Romeinen 8, 8, hoofdstuk 8, que a gene carnal, het vleeselijke mens, wa e populariba dala bom, hij kan doen wat zij ook wil, pero e não pode de mandamento nan de Deus. maar op zichzelf kan hij de 10 Zie. geboden niet bewaren. Pa sombra, wa e te bisavo, wa mas que luta e não te bai. Want hij zegt, maakt niet uit wat u doet, het gaat niet. So Pablo como de bombom, Dus Paulus heeft het heel goed begrepen. ele escreve Romano capítulo 7 versículo 14. Daarom heeft hij in de Romeinen, hoofdstuk 7, vers 14, Visando que leite espiritual zegt dat het wet geestelijk is. e nós tá de carne. En wij zijn van het vlees. Bohake que mendi, pesela bisa tam Jesus dico Nicodemo de nigi Dus wak. daarom zei Jezus tegen Nicodemus van luister. Wak. Bonopo heredar in de cielo dembo condition. Je kan het koninkrijk niet krijgen in je eigen conditie. So di com fisicamente banansi di bo maior asine, Want fysiek ben je zo geboren, pero bo meester nansi maar spiritualmente. spiritueel moet je herboren zijn. Que me messe translada e mente carnal Dus het vleeselijke gedachte pa un mente spiritual. moeten naar een spirituele gedachte So veranderen. sino bo no po agrada a Dios. Of anders heeft God geen plezier in jou. Okay. Ani ko is un síntese. Vai 5. Nog één quote, want dat kan hij niet achterlaten. Ok, quem que lê rápido na papiamento of em inglês? Wie wil het lezen in het papiaments of in het Engels? Nee, nee. Right. Você mire? Dus hoop je Zie je die nos te kana com a mente carga. Veel van ons, we hebben een zware gedachte. Jammer que nós um pouco. Pero enfim, a Helaas mente kunnen we carga. niet door. Maar het zware gedachte die wij hebben, Nós não porém a paz. we kunnen geen vrede. Você Hebben. we hoop je te kana na man die dokter, Dus man daarom die gaan kinde, veel mensen naar de arts en naar die en die. pero não tem paz. Maar hebben toch geen vrede. Die kom, we sommen Hoe kan dat? in wat Bijbel we zou miu do Want de nami Bijbel bo zegt- coração. Mijn kind, geef mij uw hart.
A menos que não se entrega completo. En zolang wij geen complete toewijding geven, Uri nos popapje de paz. Wage? als wij dat doen, dan pas kunnen we over vrede Mi hebben. paz, mi paz mi da Over duna mijn vrede. vosso. Mijn vrede geef ik aan jullie. No manere mundo ta sie. Niet zoals de wereld het doet, Mi paz mi que duna vosso. maar mijn vrede geef ik aan E jullie. paz que ta surpassa tur compreendimento. Het vrede die alle wijsheid overwint. Dos textos para nós ser. Nog 2 teksten en dan kunnen we sluiten. Se ma bula 1000. Salmo Ik ben meer dan 51. 1000. Psalm 51. Sim. E preestim, vamos a preparar. Salmo 51. Psalm 51, de prijs die mag naar voren komen. Kiko David exclama, ora la compreende aqui. Wat heeft David gesmeekt aan God toen ik dit begreep? Ok, endele se. 10 te 13. Bandi 10 novo. tot en met 13. Psalm oké. 51. Aha. Ok. Mhm. Ah, bawang goy. Que me ora que David a compreende e aqui. Dus toen David dit begreep, E di Senhor, wa e mente come tinha que me alcançar. die zei, God luister, de geest die ik nu heb, kan ik het koninkrijk niet krijgen. Corrupto tina final. Het is corrupt tot het einde. Ma wak we kunta dimi deseye. Ik keek naar een vrouw die niet van mij was, Door met lust in mijn ogen. Door comiterij, ma manda je mee gewoon. Omdat ik koning was, kon ik haar gewoon roepen. Minta tin conhece que ta casada de Het Urias. interesseert me niet dat die Urias een vrouw was. E riba je pasconde mi pica. Om mijn zonde te dekken, Ma manda comando para que Urias bute dilante de batalha. ik heb doorgegeven dat ze Urias helemaal naar voren in de battle Juist. zet. Assim que ta muri e ding Zodat hij zeker dood zal gaan e nuende no saco tami. en niemand zal weten dat ik het was. Zo na punta da Yui King, Want als ze vragen wie zijn kind is ta dit, Yui Urias. is de kind van Urias. Pero Dios kuta wak ding e coração. Maar God die in het hart kijkt E as kirbi turcos. en die heeft alles opgeschreven, A man de profeta disse e homem tabo. heeft aan de profeten gezegd van En zeg teorie tegen die man dat die hij naam. het was. En En dan mente. ging hij huilen. E En zegt mente hij, aqui Senhor deze cambie. gedachten veranderen. Ela Jezus. exclama, creia de mim. Hij heeft gehuild en gesmeekt. Ah? Maak mente, in mij. coração limpo. Een schone hart. E renovar En spiritu verzuiver recto mijn hart. de mim. Nossa mirele alma, mi Verzuiver romana. mijn geest. O mente de nós é malo. Dus voorzien, broeders en zusters, onze E nós geest is mester, slecht. nós mester de sanação. En we hebben genezing nodig. A Jesus te oferecer e sanação. Vandaag offert Jezus dit E me die genezing. boa notícia para você. En ik heb goede nieuws voor u vandaag. Se você não tem seguro, Als u niet verzekerd bent, se você não tem, qual é a segura droga? als u niet heeft Ah, é segura welke na van de turco tem. verzekeringen, een van hun, Ah? Pena? VGZ? Menses, VGZ, Ah, tu reconhece? Bise Altijd. Jesus, por als u nada. dat niet heeft, kom naar Jezus. Dat is Se gratis. Jesus wat dan je por nada, want dan Bij je Jezus recibo krijg je het depois. gratis. Ah, nou não te U krijgt quite. geen factuur later. Nou não te quite voor eigen risico, no. Het wordt niet van uw eigen risico Jesus te weggenomen. visa o binse kami, Jezus zegt, turco kom te naar mij, cansa e ieder carga. die moe is. e lo me duna vosso, En ik zal u sossego. rust geven. Terceira visa, que visa? Daarom zegt hij, Dunami, bo coração. geef mij uw hart. Ok, então aqui de visa, vamos terminar. En kijk wat hij zegt aan het einde. Ja, tem. É de visa, Jore, que de visa? In Romeinen 8 vers 15. Awo. É de visa, pa sombra vosso não a recebi espírito que dá se vosso escravo de temor atrove. Mas vosso a recebi espírito e mente, espírito de adopção, como yunam pa meio de qual com que nós vos clamamos. Abba, Naar wie Tata. kunnen wij aankomen? Naar wie kunnen wij bidden nu? Abba Vader. Romanos, não visa Abba, Tata com mente corrupta.
We kunnen geen Ava Vader met een corrupt geest zeggen. Nós vamos pretender sim. We kunnen wel alsof doen. Bem igreja tur sábado. Komen naar de kerk elke Sabbat. Nós fazemos tu cos. En we Canta. kunnen alles doen. Doen een studio. Zingen. Lees een Geen Bijbel. bijbelstudie, Canta. bijbel lezen. Als Weer het ook zingen. was. Alles doen. Pero se a mente não guarda transformar, Maar als de gedachte niet getransformeerd wordt, corrupto tá. blijft die corrupt. Você ave Deus, mas que permite Deus cambiamento que nós temos. Dus willen wij vandaag God toelaten dat hij ons een ander geest geeft. Mente que estima, Een geest die liefde kan e hebben, perdonar, die kan vergeven, e tem paciência, heeft geduld, e tem domínio próprio. heeft zelfbeheersing, De outra palavra, temperância. ook zelfbeheersing. Ok? Dus você tem fruta de espírito que dentro aqui. Dat zijn de vruchten van het Heilige Geest die in onze gedachten willen komen. Que miro manang ave na por vai ser dokter. Dus broeders en zusters, u hoeft niet naar de menselijke Wijze arts te Christus gaan, Jezus. maar ga naar Jezus Christus. Quando de nós desejar oração especial ave. Wie zou graag een speciale gebed willen vanochtend? A mim mesmo me tenho pedir Deus cambiamento Hij ook, aqui. want hij moet ook aan God vragen om zijn gedachten te Renovar veranderen. espírito Ik ook. recto de mim também. Een nieuwe, goede heilige, E een creia goede de geest mim. in mij, Creia verzuiver de mim. geest in mij zetten. Coração limpo, mente geef mij limpa, een oh Deus. Schone hart en schone gedachten, o E Heer. boa palavra me guarda de meu coração. En uw woorden heb ik in mijn hart bewaard, Para mim não peca contra vós. zodat ik niet tegen u kan zonden. Nós vamos cabeça. Laten we onze hoofden beneden doen. Tare de amor ave merdia. Liefdevolle Vader, deze middag. Senhor, baduna nos lo qual que nós te tingo sa ave. U gaf van ons wat we moesten weten vandaag. Palavra não me se opi. Het woord hoeft niet veel te zijn. Den cortico va explica nos di nos mente. In het kort heeft hij aan ons uitgelegd over onze gedachten. Não importa quanto diploma nós tem. Dat maakt niet uit hoeveel diploma wij hebben. Nós turti mester mental healing. We hebben allemaal een geestelijke Sanação mental. gezondheid Juist. nodig hebben. Senhor, operanos ave demo sala de operação. Heere Vader, genees ons vandaag E in uw hinca operatiekamer. renovanos mente. En vernieuw onze hersen. Crea de nós espírito recto, oh Deus. Breng in ons een verzuivend geest, Heere E Vader. dona-nos espírito, coração limpo. En geef ons een schone hart. Perdonar-nos, Senhor, que nos fora falha com Vergeef ons wat wij misschien fout hadden kunnen Y lago fout nos hebben goza. gedaan. E lá nos goza, o tem delícia. Laat ons Tempo caminho, geniet in uw wegen. Dank je, Deus, Tata. Dank u, Heere Vader. Benissje natuur e beschita nan kwa bingawe. Zegen alle bezoekers vandaag, Para não conseguir vinho, Tata. zodat ze kunnen komen, Heere Vader. E para nós cada junto por receber a sanação mental. Zodat we allemaal een verzuivend geest kunnen Benissje na o hebben. pueblo, Deus. Zegen u, het volk, Heere Nós Vader. te pedimos em nome de Cristo Dit Jesus. vragen we in de naam van Jezus Christus. Amen. Amen.